Een nieuwe trekker. Springbokkaartjies. Om een goede oes te hê. Een goede oes. Het is een moeilijke jaar, oké. Een nieuwe bakkie. Nieuwe bakkie. Als het Die Hard is, ja, niks. Een movie. Een picknick. Wie is eigenlijk een skaaphond? Skaaphond. Een paard. Alright, dit is niet zo erg, nee. Ik drink jullie gewoon in de McDonald's. Nee, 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 nee. Damn it.